Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Cornelia wil gas menen, maar kreeg het de gasmachine net ondergong. Het slag het ik net als ik haar help. Als Cornelia voortgiet, had Romke een heel goed plan. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. De trekker. Tomke en Romke binnen in de tuin. Tomke bij Cornelia helpen. Jouw dode bloempjes maar even wat wettigen, Tomke. Hier is de jitter. Oké. En ik dan? Wat ben ik dan, Cornelia? Rusjen. Ja, ik vind al wat. Rom je dode derde bloempjes en bladjes maar op. Zo. Ze kunnen wel in dit amerken. Goed. Romke neemt de derde bloempjes en toekjes in de bek en leidt ze kreers in het ammerke. Tomke maakt de bloempjes wierd. Oh, wat stiet het gas hier in de tuin. Dat moet ik ten nodig aan menen. Cornelia gaat naar het hok. Ze helpt de meermachine en zet die op het gasdel. Rusjen. Hoe werkt dat ding ik alweer? Oh ja, ik moet hem op start zetten en dan aan het touwtje loeken. 1, 2, 3. Cornelia loekt en loekt. Plof, plof, nog de meermachine. En dan is het weer stil. Oh, hij vol net. Dat verhipte ding wil net oorslaan. Nou, nog maar een keer. 1, 2, 3. Ja. Nee. Ja. Huh. Ik weet het al. De motor is stikken, Cornelia. Nee, dat kan niet, Tomke. Verlien, wie kan hierheid nog? Oh, huh. Ik moet huttig loeken. Help even, Tomke. Oké. Cornelia en Tomke loeken tangelijk onder het touwtje, maar de meermachine slaat net om. Nee. Nou, dan maar net gas menen. Ik ga eerst vol om skippen. Ik beschik je het letter nog wel een keer. Mooi in de tuin bleef, Tomke en Romke. Ik ben er zo weer. En voort is Cornelia. Wij moeten Cornelia helpen, Tomke. Hoe dan? Hij stoot soms een meermachine, Romke. Ien die het wel doet. Ik net. Sst. Dit praten, Tomke. Ik jij wat. Wat jij zo dan, Romke? Ik jij niet. Oh, als die heren wie je bent van, Tomke. Kom mee. Romke draaft de tuin uit oer de stoepen naar het laan van boer Siebesma. Romke! Bij de hekken bloedt er steen. Romke! Romke, wacht je op mij! We kies nou in. We maaien net uit de tuin komen van Cornelia. Tomke zit nou ek bij de hekken. Hij poest en hij blaast. Wat doe je? Nou, dan moest Cornelia helpen, net. Nou, wat riet daar op het loon? Boer Siebesma, op het trekker. Ja, wat zou dat? En wat toch, boer Siebes, bij mij die trekken, Tomke? Nou, die meent het gas op het loon met de trekker en een meermachine. Romke, dat is geweldig. Zou hij uw gas ik menen kennen? Ja, dat weet ik net. Zullen we uit hem vrije? Romke en Tomke klimmen op een hekken. Tomke zwaait met zijn beide jerms heen en weer. Romke doet hetzelfde met de voorpoortjes en zijn stutje. Joe, boer Siebesma! Kun jou eens helpen? Joe! En dan hoest het net erop en Tomke. Die boer die kan dus toch net jaren. Oh, tja, de trekker riet dus kant op. Boer Siebesma denkt... Waar zitten daar op mijn hekken? Het liekje Tomke en Romke vol. Ze zwaaien naar mij. Daar moet ik meer van weten. Hij riet de trekker met de meener bij de hekken, zet hem stil... Yes! En springt van de trekker af. Tomke en Romke, ik dacht. Wat toch een jimjere. Nou, Cornelia, een meermachine is stikken.
En dan kan ze geen gas meer menen. Ja, en het gas zit heel heeg. En nou dachten jem dat ik haar wil helpen, koe. Ja, dat dachten wij. Je kan zo goed gas menen met die trekker. Ja, maar ja, het gasveldje van Cornelia is de lieds van mijn grote meermachine, Tomke. Die past net in haar tuintje. Oh, wat maar we dan doen? We willen haar ze graag helpen. Nou, weet je hem wat? Ik zorg wel even naar haar meermachine. En misschien kan ik hem wel maatje. Nou, stap maar in, Romke en Tomke. Instappen? Maar wij echt op een trekker zitten? Ja! Oh, wat cool. Even later rieden ze zonder de mener door de iepenhekken de dik op. Joepie! Wat zitten wij heeg! Wat had die trekker een protte knopjes. Mag ik even sturen? Goed. Dat mij wel, van boer Siebesma. Hij had wel de handjes van Tomke vast. Ze komen in de strutten van Cornelia, Romke en Tomke. En waar hipt er op een stoepen? Cornelia! Cornelia! We zitten op een trekker! Hey, Cornelia! Zwaaien, Tomke! Oh, zit ze net! Oh, Cornelia! Tomke? Tomke? Hoe komen die nou op een trekker? Boer Siebesma zet de trekker stil voor het huis van Cornelia. Hij doet de motor uit en dan tilt er Romke en Tomke naar onderen. Cornelia begreep er neert van. Hoe kom je hier op een trekker van boer Siebesma? Ze wonen daar helpen, Cornelia. Ze dachten dat ik die tuintje wel meenen kon, maar mijn grote gas meener. Oh jongens, wat ben je hem leven dogenjitten. Had boer Siebesma goed net meer te helpen meer. De gasmachine is net stikken. Hoe kan dat dan? Ze krijgt woede niet meer. Zal ik je maar eens wat vertellen? De benzine weer op. Heel doof vergeten. Als de benzine op is, dan wil mijn trekker ik dit meer in. Maar ik ga genoeg benzine van nog een ritje met Tomke en Romke. Ja! Wil je hem dat wel? Ja, nog een keer op een trekker, ja! Oh, yes! Yes! Ja! Cornelia giet net mee. Zij meent het gas. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. De tonnen. Jongen, wat haast nou een lange tongen. Had die moeder leven dit? Dit is haar geen gezicht. Jood gingen Pier en Marieke weer naar Paken. En die had weer een verhaal over de grote moezenvanger. Pier en Marieke vindt een machtig verhaal hoe de oele die zo leuk is op de moes. Oeh. Nee? Nou. Pier en Marieke's jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een moezenvanger. Paken, wij zeggen juist er een oele. Die ziet in de perenbius achter in de tuin. Zo, een oele zeist? Dat is bijzonder. Die is joks net zo vaak. Hij had er de hele dag zitten. Het leek er wel als zitten te sliepen. Ja, dat zult ik wel. Een oele is een nachtvogel, die zullen we daar net zo gauw omvliegen. Maar naks, ja, dan gaat er op jacht. Op jacht? Ja, een oele is een roofvogel nou. Het is een baasmoezenvanger. Hij is nog altijd lilk op een moezen. Lilk? Waarom is een lilk op een moezen? Weet je hem dat net? Jem leren ik niet meer, Sint-Wurg.
Ik dacht dat elke een dat wel wist. Wij net paken. Toe, vertel nou. Ja, vertellen. Ga je hem daar wel tijd voor? Hoe ga je hem net te computeren? Nee. Nou, vooruit dan maar. Zo, het ziet zo. Hier lang lien woonden de vogels een koning ha. Een koning van de vogels. Een koning? Besten had toch geen koning? Ja, blinder, wat krijgen we nou? Vanzelfs had de besten ook een koning. Hast toch nog nooit jet dat de leeuw koning van alle besten is? Nou dan. En daarom woonden de vogels ook een koning ha. En ze zijn, we houden een wedstrijd. Waar het heegste vleenen kan, die wordt koning. Ze zouden alle keer tegelijk omheeg vleenen en dan zouden ze het wel zien. Strusvogel ek? En de hen diende ik mij. Ja wis, waarom net? Ze kon het allicht beziekje. Alleen nou ja, die wonen het net vanzelfs. Nee, nogal wiedes. Nee, weet je waar het heegste kwam? De een. De een? Is dat ek een vogel? Ja. Of weet je net wat een is? Dat is een arend. Oh. Jongens, ik moet je me alles uitlezen. Maar goed, die arend dus, die kwam via wij het heegste. Als een stipke weer nog te zien tussen de witte wolken. En doet er weer del kwam, rapen alle vogels... Piep, piep, hoera! Piep, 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 hoera! Daar is dus een koning. Er is geen vogel die heger komt als dij. Maar de arend skorde met de kop. En zei... Dat valt nog te besjen. Want doet ik der boppen wie en net heger meer koe en mijn zakje lutte soe, doe kwam er onder mijn vjeren een tomke voor het jocht. Een tomke? Ja, een heel iets vogeltje dat. Het liedste dat er is. Dat tomke weer stiekem mij lift, mij die grutte een. En die vleegt doe nog heger als de arend en raap gauw. Koning ben ik, koning ben ik, koning ben ik. Oh, dat wie net eerlijk. Nee, dat vonden de orenvogels echt. Dat is gemeen. Rapen ze. Ja, wacht je maar. Als Raas me onderen komt, dan pakken we hem. Had ze dat ik dien? Nou, dat is hem nou correct. Ze konden hem net te pakken krijgen. Waarom net? Sjoch, doet er op het laatst naar onderen kwam en in een heide delzaaide vliegen alle vogels op hem af. En dat liet zijn vogeltjes zeggen wel dat ze lilk wien. En van angst en benauwden skeert er gauw een moezehoort zien. En er wie geen een van die orenvogels zo liet dat die er ik inkroepen koe. Maar, zijn ze, we wachten je krijgt zo lang, want hij er weer uitkomt. Want hij moet er een keer weer uitkomen, als gaat het deed. En is hij er weer uitgaan? Net zo gauw vanzelfs. Dat dwarde er net. En al die vogels maar wacht je en maar wacht je. Nou, die kregen op laatst haar nog vanzelfs. De dij wie al haast om. Daardoor zijn ze... Ik wil eens weer op hoe zo'n... Hoe moeten we hiermee om? Zo misschien ik een van ons de wachthouder kennen en waar wil dat dwaan? En toen zei de oele... Liet mij dat maar dwaan. Ik ben een nachtvogel. Ik in knap Jennytjuster. Ik wil hier wel even zitten blijven. Dan kunnen Jim wel even naar huis. En dan komen Jim hier mooi maar weg. Nou, zo spreken ze al. En zo dienen ze het. Ja, handig. Ja, dat wie ik zo. Dat de oele gong recht voor het moezegatje zitten en houdt het secuur in de gaten. Die liet ze de ogen niet zo hem net ontkomen. Maar dat liet ze Tomke blauw mooi zitten wat er ziet. En het waard letter en... Om middernacht heen waard de oele ek sleperig van al dat kuren net het gatje. En toen zei er bij hemzelfs... Het hindert niet als ik even maar ien eeg sliep. Dan had ik maar het oren eeg het holtje wel in de gaten. Kind dat? Mij in eigen sliepen? Ja, wees wel, jongen. Ja, dat die ik wel, doet ik nog piraat weer. Ja, maar doe je pak een lapje van het oor-eeg. Dan is er echt geen keus doen. Nou, de oele koort ik wel zonder lapje. Hij die eerst zijn rechter eeg dicht
en blijf met het linkereeg zitten te sjen. En een jaloere letter wisselen eraan. Doet die het linkereeg dicht en holt er het rechtereeg iepen. En weer een jaloere letter die het rechtereeg werd dicht. Maar doe vergeet er om het linkereeg iepen te dwaan. Uh-oh. Ja, en daar heeft die lietse dogen niet op zitten te wachten. Als een speer vlegert dat gotje uit en verdwoen in de dichte toeken van de hagedoorn. En doet de orenvogels de oren dijs weer omkamen, moest de oele wel taaien aan dat er een heel set zitten hier te sliepen. Ze hadden nog een hele dag voor dat moezegotje zitten te wachten, maar daar kwam niet meer uit. Nee, want daar zit niet meer in. Nee. En dat lietse vogeltje zit zo'n die tijd nog altijd in de dichte toeken van de hagedoorn. Denk er maar eens om. En heel enkelt dwat er even om te vliegen en dan juist hem altijd nog roepen: Koning ben ik, koning ben ik, koning ben ik. Daarom hebben ze hem winterkeningje genoemd. Want een winterkening is iemand die hemzelf de kening uitroept. Dus dat is eens een skelnamme voor het Tomke. En de oele? Ja, de oele, die kregen van alle orenvogels de schuld. Dat er net goed oplet hier. En dat daardoor dat Tomke zijn straf net kregen hier. En het ziet de oele zelfs ik net lekker. Hij ziet mij het geval in de magen. Maar nadat er daar een skof door zitten hier te prakaseren, begon er hem zelfs vrij te pleitsen. Hij zei: Sjoggers, als dat moezegotje daar net zitten hier, dan hier dat Tomke daar net inkroepen kennen en dan hier we hem voort wel pakt. Dan hier zijn straf wel aan. Dat is ik zo. Ja, en daarom zei de oele doe: Maar waar hier dat gotje groeven? De moes. Dus feitelijk is het de moes zijn schuld dat alles verkeerd gegaan is. En nou sjoggen ze mij erop aan. Dat is net eerlijk. Oehoe. Die stomme moezenek. Daarna fret ik alle moezen op die ik te pakken krijgen kan. Oehoe. Oh ja. En daarom is de oele dus aan beste moezenvanger worden. Ja, Pier jongen. Haast al wel wat leert. En wist uit en trog pakt er ek wel eens een oeribori. Ja. Bjatje. Wie ben een Bjatje? Elk doet weer wat oors. Zo krijgen wij geen ruzie en we nooit in bos. Wij binnen on het badje, elk docht weer wat oors. Zo krijgen wij geen ruzie, geen ruzie, geen ruzie. Zo krijgen wij geen ruzie en we te nooit in bos. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.